Het aantal hotelkamers in Goes verdubbelt de komende jaren. De gemeente wrijft alvast in de handen. Zijn er toch mensen die hier uit eten gaan en misschien ook nog wat leuks kopen bij de Goese winkels. Dus ik denk dat dat een hele goede boost geeft aan onze lokale economie. En verder in het nieuws vandaag. HZ loopt studenten mis door kamertekort. En geen treinen in Zeeland dit weekend. Goedenavond. Het aantal hotelkamers in de stad Goes verdubbelt de komende paar jaar. En dat komt door de bouw van nieuwe hotels en de uitbreiding van al bestaande zaken. Volgens de ondernemers en de gemeente is er een grote behoefte aan meer hotelkamers in de stad. Een paar jaar geleden waren er 4 hotels in Goes. De stad is de laatste jaren hard gegroeid op verschillende gebieden en dus nam ook de vraag naar hotelkamers toe. Die 4 Goese hotels hadden samen 182 kamers. Maar de komende jaren staan er een paar grote nieuwe projecten op de agenda. En dat brengt het totaal aantal hotelkamers in Goes op minimaal 383. En die nieuwe hotelkamers zijn niet enkel gericht op toeristen. We zien natuurlijk ook veel ondernemers die behoefte hebben aan huisvesting voor werknemers die hetzij in Goes werken, maar ook in het Sloeggebied. Dus ja, er is gewoon veel vraag naar short stay, zeg maar. Verschillende hotels hebben flink uitgebreid, zoals Katoen, dat hier 43 extra kamers en hotelappartementen bouwt. Hotel Van der Valk wil graag een hoteltoren bouwen die een deel van het bestaande hotel moet gaan vervangen. Maar vanwege de hoogte moet daar nog over besloten worden in de gemeenteraad. Het grootste initiatief moet hier komen, op de Westerschans aan het kanaal richting Wilhelminadorp. Sportschool Fitland gaat hier een hotel met 89 kamers bouwen. En de boulevard zal hier langs het kanaal doorgetrokken worden deze kant op. En op de plek waar wij nu staan, daar komt het hotel. Nou, aan deze kant van het kanaal komt een duikschool. Waarbij we straks wat duiksafaris gaan organiseren. Duikcursussen kunnen organiseren. In combinatie met het wellnessresort en het zwembad van het wellnessresort. En in combinatie met eventueel trainingskampen, met de sportverenigingen, de samenwerking hierachter. Dat is natuurlijk ook uniek wat nog niet is in Zeeland. Ik vind dat gewoon een hele goede ontwikkeling, want als je kijkt naar de binnenstad, dat zijn er toch mensen die hier verblijven, die hier uit eten gaan en hier een biertje gaan drinken en misschien ook nog wat leuks kopen bij de Goese winkels. Dus ik denk dat dat een hele goede boost geeft aan onze lokale economie. Dus ik juich u toe, ik vind het heel goed. Fitland hoopt het hotel medio 2023 te kunnen openen. De HZ heeft 100 studenten moeten weigeren vanwege een kamertekort in Vlissingen en Middelburg. Vooral buitenlandse studenten zijn de dupe. Dat de hogeschool studenten moest gaan weigeren zag het bestuur van de HZ al een paar jaar aankomen. Want sinds 2014 pleit de hogeschool al bij gemeenten voor goede studentenhuisvesting. Bestuursvoorzitter John Dane vindt het teleurstellend en frustrerend dat er niet voldoende studentenkamers bij zijn gekomen. Schadelijk voor het imago van Zeeland, vindt hij. Op dit moment zijn 2 studentencomplexen in aanbouw. Zo wordt het oude Delta-kantoor in Middelburg omgebouwd tot campus en wordt er gebouwd aan een complex langs het kanaal door Walcheren, ook in Middelburg. De Zeeuwse motoragent die vorige maand net over de grens met België zwaar gewond raakte bij een aanrijding is uit zijn coma ontwaakt. Volgens het parket Oost-Vlaanderen is hij buiten levensgevaar. De agent werd aangereden door een auto die afsloeg naar een parkeerterrein en daarbij de tegemoetkomende agent over het hoofd zag. De agent werd van zijn motor geslingerd en kwam tegen een geparkeerde auto terecht. Volgens een woordvoerder heeft het slachtoffer nog een lange revalidatie voor de boeg. Het tableau van advocaten in de rechtbank van Middelburg is vandaag aangevuld. Tussen de lijst van alle beëdigde strafpleiters staat namelijk een fout. Achter de naam van de Joodse Herman Louis van Zanten staat vermist na 1942. Maar dat klopt niet. Van Zanten kwam namelijk in de Tweede Wereldoorlog om het leven in Auschwitz. De plaquette is vandaag opgehangen omdat het morgen de sterfdag is van Zanten. Ik vind een juiste correctie en een nuttige correctie dat we ook kunnen zien hoe met onze beroepsgroep wordt omgegaan. En zeker in het licht van de huidige tijd waar advocaten toch ook af en toe met verregaande problemen te maken krijgen. En dan druk ik me maar heel voorzichtig uit. Voor voetbalclub Kloetingen is een wens in vervulling gegaan. Er is namelijk een start gemaakt met de aanleg van een kunstgrasveld en veldverlichting. En dat heeft veel voordelen.
kunnen nu veel vaker dat veld gebruiken. Maar we kunnen bijvoorbeeld ook een leuke wedstrijd op een vrijdagavond een keer gaan spelen. En dat geeft voor onze club verlichting op de zaterdag overdag. Maar het geeft natuurlijk ook een kans om de kantine op een vrijdagavond nog eens een keer de kast te laten spekken. En daarnaast hoopt de club dat er nog een wens in vervulling gaat. Want ze willen met het eerste elftal promoveren naar de hoofdklasse. Het lag nog wel eens hier aan het veld, maar dat excuus is nu ook verdwenen. Dus laat het maar gebeuren. Volgende week zaterdag staat de eerste thuiswedstrijd op het programma in Kloetingen. Trouwen in traditionele Zeeuwse klederdracht. Het komt haast niet meer voor, maar Connie J. uit de Filipijnen doet het. En gaf het jawoord aan haar Marco. Because I really like for the traditional Dutch clothes. The hair, a lot of work, but it's okay. Het mooist vindt ze de zondagse kap, gemaakt van Brussels kant. Yeah, it's unique. Looks good. Yeah, good. How do you feel now? Yeah, I'm beautiful. Yeah, it's good. En haar aanstaande, gekleed in Filipijnse stijl, kan dat alleen maar beamen. Ja, mooi toch? Hartstikke mooi. Of course. Ik denk wel dat het bijzonder is, dus ja. Heel leuk. Het treinverkeer in Zeeland is de komende week ernstig verstoord door werkzaamheden. Dit weekend ligt al het treinverkeer tussen Vlissingen en Bergen op Zoom stil. En vanaf maandag tot en met volgende week vrijdag ligt alleen het treinverkeer tussen Goes en Vlissingen plat. ProRail heeft deze tijd nodig om delen van het spoor te vernieuwen. De NS zet tijdens de werkzaamheden bussen in. Reizigers moeten rekening houden met een half uur extra reistijd. En vandaag ligt het treinverkeer tussen Goes en Kruiningen ook al stil door een kapotte bovenleiding. De NS verwacht dat de storing in de loop van de avond is opgelost. Zanger en rapper Willem de Bruin speelt op het Zeeland Nazomerfestival de voorstelling Spuug van God. In een weiland, onderaan de dijk bij Cats, vertelt hij zijn verhaal als kind van een Antilliaanse vader en een Nederlandse moeder. Ik heb me wel altijd anders gevoeld. Zeker. Ja, ik heb wel altijd gedacht, oh ja, ik pas niet helemaal, ik ga niet helemaal op in mijn omgeving. Jezelf een leven lang moeten verantwoorden en uitleggen wie je bent, maakt je zelfbeeld wazig. Het spreekt de taal en het is toegankelijk, maar het is niet van hier. En iets wat ik vanuit mijn eigen ervaring kan zeggen en wat ik wel ook veel terughoor, is dat je met die mix van verschillende culturen er altijd een plek is waar je niet geaccepteerd wordt. In elke sociale situatie pas ik me aan wat er op dat moment van mij verwacht wordt, als een poppetje aan het touwtje. Ik denk dat we misschien wel in Nederland te weinig moeite hebben gedaan om te vertellen dat Nederland anno 2021, maar ook al 20 jaar geleden en ook al 30 jaar geleden aan het opbouwen was naar een Nederland die veel kleuren had. En dat is ook de reden waarom er hier vandaag de dag in Nederland mensen zijn zoals ik, die gewoon Willem de Bruin kunnen heten. Ja. Ja. En ik snap het is niet erg als je me vraagt waar kom je vandaan of whatever, dat is niet erg. Ja. Maar ik zou me niet hoeven te verantwoorden naar een ander wie ik ben, waarom ik zo heet. Weet je wat het is? Ik ben niet wie je denkt dat ik ben. Niet de Willem die jij denkt. Ik ben geen neger, ik ben ook geen Marokkaan. Ik ben geen Nederlander en ik ben ook geen Antilliaan. Ik ben niet zwart, ik ben niet wit. Je hebt geen idee, hè? Het klinkt natuurlijk allemaal best wel zwaarmoedig, hè, wat ik nu allemaal vertel. Maar ik bekijk het zo dat als iemand hier heel duidelijk over kan praten en er voor zichzelf een verhaal over kan schrijven, dan is iemand bereid om niet de lelijke dingen uit de weg te gaan. Terwijl mijn gezin nog ligt te slapen, zonder zich bewust te zijn van mijn inzinking, zet ik havermout op het vuur en dek de tafel. Het feit dat ik daar dus mee om kan gaan of dat ik dat aan bij mezelf kan erkennen, is denk ik wel een mooi iets. 4 borden, waarvan eentje voor Willem. Het was een afwisseling van stapelwolken en opklaringen. Lokaal werd het 20 graden gehaald, maar door een noordenwind werd die op veel plekken ook niet gehaald. Morgen vooral aan zee vrij veel zon, verder landinwaarts meer bewolking en in de middag kans op een bui. En wederom maximaal 20 graden. En zondag verloopt niet veel anders, maar wel met een grotere buienkans.
En dan nog even vooruitkijkend naar het weekend. Want morgen dan zenden wij om 5 uur een eerbetoon uit aan de van de week overleden tv-kok Erik Rotte. Behalve een kookprogramma heeft hij meer programma's voor Omroep Zeeland gemaakt. En daarom morgen een compilatie met onder andere Rinkrieën mee de sterren. Merk het mes lekker na. Fijne avond.